Rutger 546 werd geboren in 2021 als Rienk van de Kaardijk en gefokt door Harry en Henny de Boer. Hij is een zoon van Auwert 514, de eerste zoon van Auwert 514 die goedgekeurd is. Zijn moeder is een 15-jarige kroonsportpreferente aanmerrie van Maurits 437 uit merriestam 201. Rutger 546 heeft een verwantschap van 17,6% en een hoogtemaat van 1,66 meter. Rutger 546 is een hengst met een veel rasuitstraling en een klein edel hoofd. Hij heeft een voldoende lange, verticale hals en een iets zware hoofd-halsaansluiting. Rutger 546 is een jeugdige hengst die evenredig is gebouwd, maar iets langgelijnder zou mogen zijn. De hengst heeft een goed aangesloten bovenlijn en is iets hellend in het kruis. De hengst beschikt over fijn, droog en hard beenwerk en is iets sabelbenig in het achterbeen. De bewegingsafloop in het voorbeen is recht. Hij is iets grof op het reebeen. Rutger 546 heeft het Centraal Onderzoek als 3-jarige hengst doorlopen. Hij is een jeugdige hengst met veel rasuitstraling. Hij beschikt over een zeer goede taktmatige stap en een vlug achterbeen wat goed onder de massa wordt geplaatst. De hengst heeft in het CO progressie laten zien en heeft meer kracht en balans ontwikkeld. Rutger 546 is een vriendelijke en rustige hengst in de omgang. Hij is nieuwsgierig, mensgericht en aanhankelijk. In het werk voelt hij, ondanks zijn inzet, nog wat groen aan, waarbij de hengst wat wisselend is geweest in zijn aanleuning. Hij heeft duidelijk progressie gemaakt naarmate het onderzoek vorderde. Rutger 546 heeft een stap met veel lichaamsgebruik en lossigheid. Hij is daarin altijd taktmatig. Bij het halsstrekken en ook in de oefeningen en de overgangen. Onder het zadel mist de hengst in draf wat oprichting en kracht vanuit het achterbeen en tikt hierbij zichzelf regelmatig in de ijzers. Hij laat wel een ruime draf zien met buiging in het achterbeen, maar zou daarbij zijn voorbeen nog iets ruimer mogen wegzetten. De hengst heeft in galop nog wat moeite met balans, vooral in de rechte galop, maar hij laat wel een sprong zien. Rutger 546 is voorwaarts met veel looplust, maar is soms nog wat wisselend in de aanleuning. Hij laat zich daarin wel bewerken. Rutger 546 heeft een stap met veel lichaamsgebruik en lossigheid. Hij is daarin altijd taktmatig. Onder het zadel mist de hengst in draf wat oprichting en kracht vanuit het achterbeen en tikt hierbij zichzelf regelmatig in de ijzers. Hij laat wel een ruime draf zien met buiging in het achterbeen, maar zou daarbij zijn voorbeen nog iets ruimer mogen wegzetten. De hengst heeft in galop nog wat moeite met balans, vooral in de rechte galop, maar hij laat wel veel sprong zien. Rutger 546 is voorwaarts met veel looplust, maar is soms nog wat wisselend in de aanleuning. Hij laat zich daarin wel bewerken. Rutger 546 heeft duidelijk meer aanleg in de aangespannen verrichtingen. Zijn stap is net als onder het zadel altijd taktmatig en ruim met veel lichaamsgebruik. In draf kan de hengst aangespannen al meer oprichting laten zien en komt hij met het voorbeen ook ruimer uit de schouder. Hij heeft daarbij veel buiging en techniek in het achterbeen, maar hij heeft een wat hoog tempo nodig in het tuiggedeelte. De aanleuning is wisselend. Hij duikt soms ook iets achter de loodlijn als de oefening wat zwaarder wordt, maar hij blijft altijd bewerkbaar. Rutger 546 is een hengst die de stap kan verbeteren, zowel qua takt als ook het lichaamsgebruik. Ook kan de hengst rastypen en een snel gebruik van het achterbeen toevoegen. Door zijn evenredige en iets vierkante lichaamsbouw is het advies om Rutger 546 in te zetten bij gerekte, langgelijnde merries.